Bij het Lauwers College in Boetenpost presenteren tongersdagioenen alle HAVO- en VWO-examenleerlingen haar een profielwerkstuk aan een zaakkundige jury en aan het uitnodige publiek. De leerlingen dienen dit vol enthousiasme. Het is wel dat we vanuit school echt heel wat stimuleren. Dat onderzoek doen, om dat zelf te doen in de praktijk, dat het gewoon iets heel leuks is. En ik denk als toen dat dan zelf dienst en dan is er echt een maan met dwaande west, ja, dat het dan echt fantastisch is om dan het eindproduct te presteren. Dus ik denk dat dat enthousiasme daar vooral bij komt. De jury moest in totaal 63 presentaties beoordelen. Het profielwerkstuk van Hetty en Nina Swart werd door de jury uitgekozen tot winnaar bij een onderwerp over prestatiemaatschappij en gevolgen van jongerijn. Together hebben ze hier zo'n 160 uren werkingstutsen. We zeggen een nieuwsartikel van het CBS en dat gaat hoe het geslacht invloed heeft op de mate waarin middelbare scholieren prestatiedruk ervaren. En wie woont zien dat ik hier in de regio gelden. En daarbij heb ik nog onderzocht of het verschil wie tussen Hilversum en Jere, dus tussen de Randstad en Jere. Ja, ik ben wel tevreden over het eindresultaat. Ja, ik ben redelijk tevreden. Vooral ik de tier die ik niet stutsen had, ik vind wel dat dat het burgerbest is. Jonken de juryprijs wie er ook nog een publieksprijs te winnen, die in handen kwam van Lisanne Kooistra en Griete Hielkema, met het onderwerp invloed van influencers op het keergedrag van jongeren. Nou ja, we wisten net zo goed wat we moesten en we wien jezelf. Ik wil mij te meiden hebben zelf. Dus we dachten, laten we het uitzieken. Dus de doelgroep is natuurlijk wordt het echt heel vaak beïnvloed door influencers. Volgens mij zijn zij dus zelf vanavond ook goed ingeslaagd om mensen te influencen, om vooral op deze twee te stemmen. Dus dat hebben jullie handig aangepakt. Dus van harte met jullie publieksprijs. We zijn wel echt tevreden over het eindresultaat. We hebben namelijk op verschillende manieren onderzoek doen. En daardoor kregen we wel een mooie conclusie, denk ik. En kunnen we dus hypothese ook beantwoorden. Ja.